ZVL. Omroep ZVL. Bij de Blauwe Hoeve in Hulst is het elke woensdagochtend een gezellige markt. Het is nu koud, het is vroeg en toch, u ziet het achter mij, het is al een gezellige drukte, bijvoorbeeld bij de bakker. Wij gaan eens even een gesprekje aan met verschillende mensen. Dat mensen niet alleen voor de bakker naar de markt komen was al snel duidelijk. Er valt dan ook van alles te halen. Groenten en brood, kaas en dan gaan we om 10 uur meestal koffie drinken. Dat het op een koude februaridag al vroeg druk is, verbaast deze klant dan ook niet. Altijd, het is altijd druk. Voor veel bezoekers vormt de markt ook een sociaal moment in de week. Ja, en je ziet waar mensen, dan kun je ze een broodje maken en alles. Deze bezoeker van de markt woont pas 1 jaar bij de Blauwe Hoeve. Activiteiten als de wekelijkse markt maken het voor hem makkelijk om te wennen aan de verandering in zijn leven. Oh ja, het is wel een heel verschil natuurlijk. Ja. Maar ja, je moet de knop omzetten hè, en dan kun je toch gewend worden hier. Dat is waar, maar het bevalt al met al dan wel. Ja, dat bevalt prima. Ook voor de ondernemers die hun producten verkopen is de markt een succes. Heel goed, prima. En dan wel een beetje dezelfde mensen die u hier ziet? Meestal, maar een beetje vaste klanten ook en ook mensen van buitenaf, uit de omgeving, Hulst. Ja. Deze kaasverkoper is zelf benaderd door het wooncomplex. Ja, ze hebben mij, op een gegeven moment hebben ze mij gebeld van de Blauwe Hoeve zelf of ik interesse had. Oh, kijk. En ik heb al een eigen route ook, Ja. maar dan kom ik bij de mensen aan huis. Oh. Maar goed, het was voor mij wel een goede boost om hier te gaan staan. Dus ik heb mijn route een beetje veranderd, zeg maar, in de dagindelingen. Ja. En nu sta ik hier wonen, een jaar of 6 al inmiddels. Oh, de Blauwe Hoeve zou de markt graag nog verder uitbreiden. De laatste toevoeging is deze kraam met kleding en sieraden. Klopt, die hebben een oproep gedaan en wij geven daar gehoor aan als ondernemer en dan vind je ons hier op woensdagmorgen. Daardoor krijgt de markt steeds meer bekendheid. Mensen zijn heel blij dat ze weer even naar buiten kunnen, dat er iets te doen is. Ze zien elkaar, ze ontmoeten elkaar, er komen gelukkig ook steeds meer mensen uit de wijk. Dus het is altijd gezellig en een leuk weerzien iedere week. Dit trekt inmiddels ook bewoners van buiten het wooncomplex naar de markt. Ja, er zijn ook steeds meer mensen die gewoon denken van ik ga even naar de Blauwe Hoeve, want we wonen hier in de buurt. Dan hoef ik niet naar de stad om mijn boodschapjes. ZVL. Omroep ZVL.